Peerboeloe en Sipke binnen boeten en sjuggen naar de loft. Daar gaat maar een heel soort leven en lawaai een flintig oer herhalen. Zo, daar gaat er Sipke. Raast Peerboeloe. Ja, ik jog het. Oh, wat een kabaal, hè? Als het weer stil is, sjuggen ze een peerse vogelvleen. Krik op haar rollen. Heer, Rob Peerboeloe. wat een apart beest. Ah, die vlucht net op benzine, maar op zijn eigen grote wieken. Hij is zijn eigen motor. Wit Peerboeloe. Denk er eens diep naar, Sipke. Hokkerbeesten of dingen kunnen nog meer vliegen, liek ons die straaljager. Wat zei je? Robt Sipke. Wat er nog meer zou vliegen kan. Ja, ik get die woord, hè. Hoeft net zat te razen. Zei Sipke dan. Eens nadenken. Vogels vanzelf. Vleertuigen, ik wel. En Denk Peerboeloe nou lood op. Ik Sipke is erbij zitten gaan. En mompel het zeft. ja, vleertuigen, straaljagers, vogels en ja, Rob Peerboeloe dan optuin. ik weet het. Flinters. Flinters binnen geen vogels en toch vliegen ze echt in de lucht. Nou, toch de megen er dan echt maar bij, Peerboeloe. Vindt Sipke. Die kennen het echt heel goed. Dat is weer. Miggen en flinters dus. Zeg maar. Wist jou dan nog een peer? Peerboeloe en Sipke zitten nog wel even diep te denken. Morgen zullen we het er nog eens over hebben. Goed? Nou, eerst maar even koersen. En voor rust lekker sliepen.